Daar loop je dan op je blote voeten door Amsterdam. Vandaag was ik uitgenodigd voor de première van de nieuwe Barbie-film. De première zat echt midden in Amsterdam, dus het was echt absurd druk. Maar helemaal over de rode loper heen was het tijd om naar binnen te gaan. Je werd een beetje ongemakkelijk begroet bij binnenkomst. Je kreeg een drankje. En dit was de allereerste keer dat ik in deze paté kwam. Het was een hele interessante opstelling van stoelen met drie balkons. We hadden in ieder geval een prima plekje en zouten popcorn. Over de film zelf, ik vond hem eerlijk gezegd een beetje matig. Maar we hoorden dat je nog na afloop bij een afterparty een soort goodiebag mee kon krijgen. Dus die skipten we natuurlijk niet. Maar het enige wat er in dat tasje zat waren folders en een lipgloss. Nou, die komt natuurlijk heel erg van pas bij mij. En mijn schoen zat in het tasje. Die had ik namelijk uitgedaan in de stad, omdat die zoveel pijn deed. Roos had ook haar hakken uitgedaan, want die kreeg daar ook blaren van. Dus ja...